Het grootste van de oude zeilschepen die voor Sail Amsterdam 700 naar Nederland kwamen, was de indrukwekkende Russische viermastbark Kruzenstern. Meer dan 3000 vierkante meter zeil voerend, koerste het 110 meter lange opleidingsschip over de Noordzee richting IJmuiden. Voor het grote zeilfestijn ter ere van de jubilerende hoofdstad kwamen de schepen uit alle windrichtingen. Dit is de Ariadne uit Panama, een 3-mast gaffelschoener met een bemanning van 52 koppen. Uit Polen kwam onder andere de stagzeilschoener Zawisza Czarny. Roemenië zond haar 3-mastbark Mircea, die 1750 vierkante meter zeil kan hijsen. Vrijwel al deze zeilschepen beschikken over moderne navigatiemiddelen, zoals radar. Terwijl de Duitse 3-master Gorch Fock juist begonnen was de zeilen in te nemen, voer Nederlands grootste zeilschip de Eendracht voorbij, een 2-mast gaffelschoener. Waarschijnlijk het mooiste schip van de zeilvloot is de Amerigo Vespucci, die als eerste via de sluizen van IJmuiden naar Amsterdam voer. De 450 officieren en kadetten van dit Italiaanse 3-mast volschip of fregat stonden alle aan dek toen het schip de Hembrug passeerde. Kort hierna werden de gebraste raas weer dwars op de kielrichting gezet en klommen de honderden kadetten razendsnel in het wand. Staande op de raas brachten de matrozen een saluut aan Amsterdam bij het binnenvaren van de haven. Ook op enkele andere van de grote zeilschepen werd op de traditionele manier eer betoond aan de feestvierende stad, die was uitgelopen om de armada te zien binnenvaren. Van Hembrug tot IJ stonden tienduizenden langs de oevers. Een escorte van honderden plezierjachten en kleine zeilschepen begeleidde de Kruzenstern, het vlaggenschip van het konvooi, toen dat in Amsterdam arriveerde. Alle grote schepen werden afgemeerd in de IJhaven, waar ze een weekend lang bleven liggen. Met de Rus waren dat de Vespucci, de Mircea, de Dar Pomorza uit Polen, de Sagre uit Portugal en de Gorch Fock uit Duitsland, die zijn bemanning herhaaldelijk het wand instuurde ten pleziere van de honderdduizenden kijkers. De bezoekers van Sail 700 mochten ook aan boord rondkijken en veel jongeren konden daar vrijelijk hun fantasie uitleven. Inmiddels hebben alle schepen de Amsterdamse haven weer verlaten. Maar de enorme interesse voor het evenement heeft nu al tot het besluit geleid om te trachten de historische schepen zo mogelijk eens in de 5 jaar in Amsterdam bijeen te brengen.